righteousness, in rechtvaardigheid, in holiness, in heiligheid, faithfulness, in getrouwheid, in sincerity, in oprechtheid, in obedience, in gehoorzaamheid. then you shall pray. En dan zult u bidden. And when you pray, En wanneer u bidt, the Bible says en dan zegt de Bijbel that God Almighty dat de God de will Almachtige answer zal u antwoord the geven. prayers Hij zal uw gebeden of the antwoorden. righteous. De gebed van de Are you rechtvaardige. righteous? Bent u gerechtvaardigd? If you're righteous, Als u rechtvaardig it's bent, only you alleen u, that God dat God, will answer God zal your antwoorden. prayer. Dat God zal God My alleen uw brother. gebeden antwoorden. My sister, Mijn broeder, mijn if zuster, you're a sinner, als u onzondaar bent, wherever you may be on this earth, waar je ook bent op deze aarde, you got to repent. je moet je bekeren. You have your time now. Je hebt nu je tijd om je te One bekeren. day, Op een dag, you shall stand before God. dan zal je voor de Heer komen te staan. You say, now I have my life. Je zegt, het is mijn leven. Who are you to tell me what I have to do? Wie ben jij om me te vertellen om wat ik moet doen? It's my life. Is mijn leven, It's leven my zeg je. life. Is mijn leven I zeg must je. live my life the way I want it. Ik moet mijn leven leiden zoals ik wil zeg je. Well, I quite agree with you. Ik ben het wel met je eens. It is your life. Het is uw leven. But if I am you, Maar als ik in uw schoenen zou I staan, will not be in your shoe. ik wil niet in je schoenen staan. Because one day, Omdat op één dag, you shall die. dan zul je sterven. And when you die, En wanneer je gestorven they bent, will bury that your body. dan zal uw lichaam begraven And worden. that your spirit, En uw geest, whether you believe there is God or there is no God, of je nou gelooft of er een God bestaat of then niet, you will know there is God. dan zul je weten dat er een God You bestaat. will stand before Dan God. zul je voor God staan. God will judge you. God zal u oordelen. Whether you are big Of je nou groot or you are small, of je nou klein bent, you shall be judged. dan zal je veroordeeld worden door So God. I call every one of you Daarom roep ik op, from the end of the earth, van de einde van deze wereld, wherever you are hearing me now, waar je me ook bent, waar je you ook me hoort, must surrender your heart to God. je moet je hart geven aan de Heer. Zijn van uw redding Let it in be jouw the leven. honor of your heart, Laat hij de Heer zijn van in uw honor hart. of your strength, De Heer van je the kracht. honor of your soul. De Heer zijn van uw ziel. When you do this, Wanneer je dat doet, you will be the next Elijah. dan zul je de volgende Can I Elijah hear your kunnen zijn. amen? Laat me wel eenmaal horen. When you do this, Wanneer je dit gedaan hebt, you will be the next Elijah. dan zul je de volgende Elijah And you zijn. shall call. En je zult God And aanroepen. God will say, here am I. En dan zal God zeggen, hier ben ik. And you shall call. En u zal aanroepen. Fire will come down from En dan heaven. zal vuur nederdalen van hemel. God is not a respect of any man. God is niet een persoon der aanziens. To any nation. Tot geen enkele To volk of any natie. man. Tot geen enkele persoon. Who will honor God and respect God. Voor degene die God zal respecteren He en or eren, she shall God honor. dan zal God u ook respecteren en eren. God will honor you when you honor him. God zal u eren wanneer u hem God eren. will respect you when you respect him. God zal u respecteren wanneer u hem God respecteert. will love you when you love him. God zal van u houden wanneer u van hem houdt. Submit yourself to God. Geef je over aan God. My brother, God so much loves you. Mijn broeder, God houdt zoveel van My u. sister, God so much loves you. Mijn zuster, God houdt zoveel van That u. he gave his only son, Jesus Dat Christ. hij zijn enige geboren zoon Jezus Christus voor u gegeven heeft. Let me quickly correct this mistake. Laat me deze fout corrigeren. Many people believe that Jesus is just a human being. Vele mensen denken dat Jezus Christus een mens is. Jesus is more than a human being. Jezus Christus is meer dan een mens. Jesus is God in the beginning. Jezus Christus is God in het begin. Without Jesus, you can never be saved. Zonder Jezus kunt u niet gered worden. I said, without Jesus, you can't see God. Zonder Jezus kunt u God niet zien. You cannot see God without Jesus. Je kan God niet zien zonder Jezus. So you must accept Jesus. Dus je moet Jezus Christus Is accepteren. Jesus a Lord in your life? Moet Jezus alleen zijn in uw leven. Let me tell you this. Laat me één ding vertellen For vandaag. many of you that compare Jesus equal to the same with the Muslim or Voodoo or Hindu and prophets, they are not the same. The class of Jesus is too high to be compared with ashes and dust. Vervelen die aan Jezus Christus vergelijken met alle afgoden. Muhammad is ashes and dust. Mohammed is stof. He died is rotten there. Hij sterft en hij verrot daar. And before he died, if he did not receive Jesus, he's in hell right now. En als
Als hij Jezus niet ontvangen in zijn hart, zal hij naar de hel gaan. And if you're a follower of that man and you say you will not receive, if you die, you will join him in hell. Als je de opvolger van hem bent en je accepteert Jezus, zul je ook sterven en naar de hel gaan. Hindus, those worshippers and Voodoo worshippers, let me tell you now, those things can never save you. Hindoes en voodoo's worshipper, deze dingen kunnen u niet redden. United Kingdom. In Verenigde Staten. Are you hearing me, United Kingdom? Hoort u mij? The headquarters of witches and wizards. De hoofdcommandeur van hekserij. They may be trying everything to fight God, but let me tell you, you cannot withstand my God. Ze proberen alles om God te bevechten, maar je kunt niet op tegen mijn God. You cannot withstand my God. Je kunt geen weerstand bieden tegen mijn God. No witch kingdom or wizard kingdom that can withstand the power of God. Geen enkele goede koninkrijk kan een stand bieden tegen de God God. is too powerful. God is te krachtig. God is too mighty. God is te machtig. So let me now put you where you can understand it very good. Laat me je op een plaats brengen waar je het heel goed zou kunnen begrijpen. God has put everything in the hand of Jesus. God heeft alles geplaatst in de handen van Jezus. So I have a very, very bad news for you. Ik heb heel slecht nieuws voor u. If you hate Jesus, Als je Jezus, you will never have life. als je Jezus haat, zul je nooit leven hebben. And you will never have peace in your life. En dan zul je nooit vrede hebben in je And leven. you will never have eternal life in your En life. je zult nooit eeuwige leven hebben in je But if you leven. love Jesus, Maar als je van Jezus houdt, you will have everything. dan zul je alles bezitten. You will have life to enjoy. Dan zul je leven hebben om You will have peace to enjoy. Je zult vrede Let hebben me om hear people that have Jesus. Shout hallelujah. He rebuilt the altar. Hij herbouwde de altaar. That is what we Christians supposed to do now. Dat moeten wij christenen doen. We need to rebuild ourselves. We moeten onszelf herbouwen. We need to call ourselves back. We moeten onszelf terugroepen. We need to return back to holiness and righteousness. We moeten terugkeren naar heiligheid en rechtvaardigheid. We need to address all these demons around us. Put them out. We moeten uit ons leven verbannen al deze demonen. We need to throw away the numbers of false prophets. We moeten weggooien al de dingen van de valse profeten. It is a time for us to kill the false prophet. Het is tijd zodat de valse profeten zullen sterven. It is a time to bury them. Het is tijd zodat ze zullen begraven worden. When we rebuild the altar, Wanneer we het altaar herbouwen, when we call God, wanneer we God aanroepen, fire will come down. dan zal er vuur Somebody say zijn. fire. Fire will come down. Our God is a God that brings fire. Onze God is een God die vuur stuurt vanuit de hemel. If you need healing, Als je genezing nodig hebt, healing is only in the name of Jesus. genezing is alleen maar in de naam van Jezus. If you need deliverance, Als je bevrijding nodig hebt, deliverance is only in the name of Jesus. bevrijding is alleen maar in de naam van Jezus. If you need salvation, Als u redding nodig hebt, you need peace. als je vrede nodig hebt, You need to be loved. als je liefde nodig hebt, You need security in your life. je hebt een bescherming nodig. All this package, Al dit hele they're pakket, all in Christ Jesus. ze zijn allemaal in Jezus Christus. Whatever you need in life, Wat je ook nodig hebt in leven, whatever that is good, wat ook goed is, whatever that is righteous, wat ook rechtvaardig is, they're all in Christ ze Jesus. zitten allemaal in He is the Son of God. Hij is de Zoon van God. He is our righteousness. Hij is onze He rechtvaardigheid. is the Prince of Peace. Hij is de prins van He is vrede. the Alpha and the Omega. Hij is het begin en het einde. He is God. Hij is God. He is the fullness of God. Hij is de volheid van God. He is the righteousness of God. Hij is de rechtvaardigheid van God. He is the power of Hij God. is de kracht van God. All the prophets that ever came before him, Al de profeten die voor hem zijn gekomen, they are nobody to Jesus. ze zijn niks vergeleken met Jezus. And no prophet in this life now can ever be compared to Jesus. En geen enkele profeet op deze aarde kan vergeleken worden met Jezus. He is a prince of life. Hij is de prins van het leven. Peter called him the author of life. Peter noemt hem het begin van het leven. Peter said, by his name, this man that is crippled is made whole. Door zijn naam is deze man genezen. The name of our Jesus can make you whole. De naam van Jezus Christus kunt u genezen. The name of our Jesus can bring blessing in your family. De naam van Jezus Christus kan
zegeningen brengen in When uw you land. receive Jesus, Wanneer je Jezus Christus hebt I ontvangen. want you to test this Jesus. Ik wil dat je deze Jezus proeft. The book of Psalm 34 verse 8 says, In het boek van Psalm zegt de Bijbel. come and test Jesus and see that Jesus is good. Someone at the chat, amen. En zie dat Jezus goed is. I am calling you to come and test. Ik roep je om te komen om te proeven. Forget the religion where you are born. Just forget Christianity is not religion. Christianity is reality. Christen zijn is een realiteit. Come and test the power of Christianity. Kom en proef de kracht van de christen zijn. Come and test Jesus. Kom en proef Jezus. Come and test the Holy Ghost. Kom en proef van de Heilige Geest. God is waiting for you now. God wacht nu op u. He is waiting for you now. Hij wacht nu op u. The man of God called the people. De man of God riep alle mensen bij elkaar. That is what I am doing now. Dat is wat ik nu doe. I am calling you back to God. Ik roep je om terug te komen naar God. I want to ask you before I stop. Ik wil u vragen voordat ik stop. Are you sure Bent u zeker that religion you are following will save you? dat de religie waar je nu, die je opvolgt, die u niet zal redden? Have you sit down and think, Heb je over nagedacht? what of if Islamic will not save my life? Wat als de islamitische geloof mij niet redt? What of if these idols and all these false things and falsehood gods will not be able to save my life? Wat als deze vorsten mijn leven niet redden? Have you think about that prostitution? Heb je over nagedacht over de prostitutiehoererij? Have you think about that lifestyle of homo? Heb je over nagedacht over je levensstijl, homo? Look at me, homo, I'm talking to you. Homo, kijk me aan. Ik praat nu tot jou. You are not even ashamed. Je bent niet eens, je schaamt je niet You're eens. supposed to be ashamed. Je moet je schamen. Man is made for woman, not for man to man. Man is gemaakt voor een vrouw, niet voor een man. I will not be you. Ik zou niet in je schoenen willen staan. May God deliver you. Mogen de God u bevrijden. Human beings need to return back to God. Wij mensen moeten terugkomen naar God. Say return back to God. Kom terug tot God. Return to God. Kom terug tot God. Ik vraag voor de Heer. Yes. Voor het geval. You don't have this Jesus and you want to try. Just lift up Voor your het right hand and say, Lord Jesus, de Heer Jezus. come into my heart Kom in mijn hart. and become the Lord of my life. En word de Heer van mijn leven. I surrender my soul. Ik geef mijn ziel over I aan u. surrender my heart. Ik geef mijn hart over aan u. Forgive all my sins. Vergeef al mijn zonden. Write my name in the book of life. Schrijf mijn naam in het boek des levens. Let your God be my God. Laat uw God mijn God zijn. Let your Father be my Father. Laat uw vader mijn vader zijn. From today, Vanaf vandaag I have made up my mind ben ik to besloten. follow Jesus. Heb ik besloten Jezus te volgen. The devil. Ik verwijder de duivel uit mijn I leven. am born again. Ik ben